Hoi. We hebben gereserveerd Ja? van Marode. Geweldig. Het is drok en warm in Friesland. Op camping De Waps in Oudemarm is het een wikseldag. De mensen komen uit het hele land om in Friesland het skaat op te ziekjen. Het is bloedheet, dus lekker zo aan het water. Ja, we gaan het ontdekken. Zijn jullie nog van plan om vandaag of morgen naar het strand te gaan ook? Ja, ik weet het niet. Het ligt eraan of dat het heel erg druk is. Als het heel erg druk is, dan zoeken we een rustig plekje op. Maar als er grote druktes zijn, dat zoek ik liever niet op. Ik zit zelf in de zorg en mijn oudste dochter zit ook in de zorg. Dus mijn oudste dochter heeft zelfs corona gehad. Dus die is daarvan nog erg moe. Dus wij gaan geen risico nemen in ieder geval. De camping mag dan wel vol zitten, dat is minder net een protte mensen op de camping. De meeste mensen zie je graag verkoeling op het strand. Ik denk dat dat ook wel een reden is dat wij het druk hebben, omdat we natuurlijk een mooie bosplekken hebben. Dus mensen zoeken ook de schaduw op. Ja. Merk je dan dat mensen hier echt op de camping blijven en dat ze net zozeer naar het strand daar hoeven bijvoorbeeld? Nee, dat zie ik niet. Ik zie mensen wel heel actief nog steeds hoor. Overal zijn ze zijn nog aan het fietsen en aan het doen. Dus het is niet dat ze alleen op de camping rondzitten. Ja, nou ja, het is hier natuurlijk net zo dicht bevolkt. Dus de kerst hier, er is ruimte genoeg voor iedereen. Dus die oordelmeten, dat ken in Friesland hartstikke best. Ik op het strand en dus we kunnen prima afstand van elkaar houden. Voor de band is dat wat lastiger, maar voor de band is het net zo streng. En voor de ouderen is er ruimte genoeg voor iedereen. En op de terrassen, hier in het dorp, de terrassen binnen heel 4 uit elkaar. Dus in de supermarkt mag je maar een beperkt aantal mensen naar binnen. En eigenlijk is dat gewoon, dat is eigenlijk al gewoon wend. Dus je bleef net op de camping zitten omdat je denkt, we willen de drukte net opzien? Nee, absoluut niet. Nee. We gaan er ook wel lekker uit. En buiten je kerst genoeg afstand van elkaar houden. Een soort mensen dus die maar het mooie ware paard gaan. En die waren te hard aan. We hadden krijgen maar een uitzonderlijke hitteweer. Ja, het is een hele bijzondere hitteweg. Maar een protte tropische dagen in kwarte tijd. En dat is juster en Joert in Ljouwert, als ik Ljouwert als voorbeeld neem. Manje, Tiesje, Waasje, nou dan zitten we al op de hitteweg in onze provincie. En dan zit er krek nog een brekking in en die is dan mooi. Dan is het even minder warm, terug en opstekken dan nu het eerste wien. Maar vierde is natuurlijk, je zet die hitteweg terug omdat we onder de 24 graden uitkomen. En dat is pas, zat het nodig is, of tak komende weken vreed of tak komende weken sneeuw. En als het landelijk is, dat is heel bijzonder. Nu 9 dagen achter die 30 graden en dat is nog net eerder bad in de periode van 1901. Dus een hele bijzondere situatie.